84 seconden onder de indextijd. En André van Heest doet het in een tijd van 12,86 seconden. Ja, een verbetering, maar komt ermee op de eerste plaats staan. Hekkersluiter van het moment staat hier met zijn Goodrich Chevelle. De Chevelle SS van 1969, bestuurd door Tom van der Weijden. Hij staat op de laatste plaats omdat hij de eerste kwalificatie onder de indextijd heeft getrokken. 10,56 seconden heeft hij toegereden. Betekent hij zal het gas iets te vroeger los moeten laten. En zijn tegenstander heeft er wel een stuk beter gedaan. Want Mr. Perez, Fred Maarten, de Go Green machine, de Ford Dodge Charger. Zonder tijdens de eliminaties wel belangrijk. En beide heren duiken onder de eerste. 10,3 tegen